Stichting Ontdek je Plek organiseert een Valentijn-busreis van Amsterdam naar Aken in Duitsland voor €25 per persoon. Ben je gedupeerde van de kindertoeslagaffaire is dat €15 per persoon. Iedereen krijgt een gratis lunchbox. Aanmelden kan door de QR-code te scannen. Voor meer info WhatsApp naar 06 87 78 6333 of 06 87 48 3695. Let wel, vol is vol. Was sweet konaini ina datra oso paramaribo. Dis na presi pe you kan kong di ala datra siki. Den datra fonu ekna dei nanga neti di ala yu datra sorgo. Aprese opo mofoneti ina weekend nanga latneti. Te anutu hi srefi dat we kon nanga egi siki wagi komitio. Te abu fanuru you kan kara konkruti 1 to 4. Datra oso paramaribo you sorgo na un sorgo. Kulturu TV is signing in. Alston Sanayong is de naam. Een van harte goedemiddag. Ik bevind me nu op het terrein van Huizen Asiana. En wie niet weet, bij Huizen Asiana, Huizen Asiana ligt in het zuiden. Eigenlijk een beetje richting de mall. Ja, de mall, Hermitage Mall. Aan die kant is Huizen Asiana. En Huizen Asiana is een tehuis die bigismawa, opvanghuis. Dat want dat de sma zijn door 60 jaar, 70 jaar. Je kan niet meer voor jezelf zorgen. Bepaalde mensen hebben geen kinderen, isabi, en et cetera. Dan kom je hier. Dat is maar is Sorguyu. Ja, en het is ze noemen het een bejaardentehuis voor man en vrouw. Maar u weet, de afgelopen periode, daar is er zoveel gebeurd wanneer het gaat om de tehuizen in Suriname. Weet je, ze hebben te kampen met minder eten, isabi, nyano de solisi, krosino de, et cetera. En we hebben een toerist hier, laat me zeggen, kom dat een toerist hier, want hij is Saranamang, maar hij woont in Nederland. En dat ding wordt altijd gevoelig wanneer je zegt, die man is een toerist. Want ik noem Saranamang, maar met in Tata. Weet je, en je afvoeden saf atimang sa etak luister no. Wanneer ik kom naar Suriname, mi moest chawansani. En het gaat niet om de picture, amang source, amang gi. Want we gaan geen beelden schieten hoe de zaken zijn overgedragen en et cetera. Maar het gaat alleen om het gebaar. Isabitak awa anu ewasa trawang. En we gaan aan hem vragen ook toe, voor amang motonanga initiatief, dat is 1. Maar ook 2, dat hij de mensen motiveert dat luister. If de overheid met name, want niet alleen de overheid, maar ook een particuliere sector kan doen sani. No doen sani, dat unulijk individu kan doen sani wel gidensma. En if allemaal bijvoorbeeld beetje een broeku sa ane gebruiken of een nieuw broeku, een broeku na primark of zo, dan wordt deze case dus dan opgelost. We gaan in gesprek met de heer Bramerlo en hij gaat ons dan vertellen over hetgeen dat hij hier heeft gedoneerd. Voor een goede mondbehandeling gaat u naar Dental Care. Dental Care gevestigd aan de Linnaeusstraat in Amsterdam-Oost. Deskundig en ervaren in tandcontroles, tandenbleken en spoedbehandelingen. Bel of kom langs voor een consult. Dental Care, kwaliteit, garantie en zorg van uw gebit. Onze professionals staan voor u klaar. Kulturu TV, zoals ik eerder heb aangegeven, gaan we in gesprek met de heer Bramerlo. En wie het niet wist, de heer Bramerlo was ook omroeper bij Radio Boskopu. En we gaan hem dus enkele vragen stellen. De heer Bramerlo, u komt dat initiatief takere ik moet Nederland. Isabi Joko Power des naar Huizen Asiana. Van waar dit initiatief? Nou, mek bibigay bar ala den Saranama ja in Saranam vooral. Pesimis nap na mooi sweet biri. Ala de smaja in Saranam bigay baron sweet odi. Ala de bigis smaja in Asiana me wens de bung kolokuyari. Nanga bung voor gezondheid na succes. Zij dan mek mi konta pa idee disi.
Het is iets van jaren. Als ik even mijn kasernang, altijd met post walo dosu, dan me prati chisonyam, pakket, krosi, me chako ook toe, dresi, me prati, omdat die misaptaki, ja insenang, ano no, before ook toe, hadden ze het ook minder. En het feit dat ik me abem chinso moro leki pede anu de trawa anu no malanga, meki mi altijd initiatief tak te me kasrana altijd me kona wan gift, me kon pratsan gisma, en dat na altijd na wasan sami lobby. Me corporaat krosi, ik heb ook kraam maandverbanden meegenomen dat me chago eten na atoso. Maar dat in feite na a blessie sa me tek fu misrefi taki me ko doen sani, me ko doen kono luku suma moest doen, maar laten we kijken wat wij als Surinamers kunnen doen voor de Surinamers hier in Suriname. En dan heb ik het namelijk over de Surinamers in Nederland. Dat was dat Amerika ook toe, maar laten we zeggen specifiek de rechtstreekse band is Nederland. Ja. En van deze plek uit wil ik alle Surinamers oproepen. Geef wat u kunt geven en kijk niet aan wie u geeft. Kijk niet wie de persoon is en wat de persoon is. Geef omdat u ook afkomstig bent van waar de persoon is, woont en op dit moment ook leeft. We hebben chimberadi dape ano taktaki wan buruku in wat usap fasane go dape bates uno go tupsi dipi mikategi taki ka bij wan buruku na boyo 5 kolu. Ja toch, je bij een t-shirt €2,50. Ja. Dus oproep die vanuit deze plek wil ik alle Surinamers vragen in Nederland. Beku jep desmasenang. Dere, uno luku sumas dong, uno luku regering, we luku sa kan doen. Wat kunnen wij doen, het kleine beetje dat wij hebben, hoe kunnen we het besteden aan de anderen die het minder hebben en niet toereikend is om de spullen aan te schaffen. Ja. Ja. Dus minotak me moet voeren, want ik weet hoe die dingen gaan. Ja, en je zegt vanaf Uruguay, is het toch voor het gevoel dat we die ook moeten Suriname, gota imptata, you altijd bij abba gevoel dat de desmadisi motandrai luku den smabaka is het toch, of you bij abba gevoel dat Uruguay omdat de sociale omstandigheden op een boom in Suriname, in die tijd. Meneer Sangayong, lekker was aan uit. Die megwa Holland. Mi mategi mi altijd taki. If ik mopo uit je eigen kondre, gono wan trakondre. Dat i draai popo da zomaar i soffer. Dan moro bete betan pina in die eigen kondre. Met andere woorden, mi mabe leer mi taki. Als je vanuit jouw eigen land vertrekt naar een ander land, is het enige doel dat je moet gaan doen beter uitkomen dan waar je was in je eigen land. Want daar begint je groeiproces echt. Want als ik daar niet was, zou ik dit soort dingen ook niet kunnen doen. Snap je? Ja. Dit is nou realiteit. Ja. Ja toch? Ik zou dit ook niet kunnen doen. Ik ben daar. Ik heb die mogelijkheid nu. En ook al die jaren als ik altijd kom. Ik heb die mogelijkheid om de mensen hier te kunnen ondersteunen. En dat doe ik want ik ben niet daar voor mij alleen en voor mijn kinderen en voor mijn werk. Nee, ik ben ook daar. Ook hier. Ja. Ook voor deze mensen. Ja. Dus ik ben er voor ieder. In Nederland en ook in Suriname. Ja, en het mooie van, corrigeert u me hoor, dit doet u gewoon individueel, eigenlijk in op een stichting. Want vroeger maar denk je dat, ja, je op een stichting voor Sigoneneer en zo. Hoe kijkt u daar tegenaan? Jij doet dit alleen, hè?
nu doe, vanaf al die jaren die ik ben weg geweest, Ja. en ik zit nu al 24 jaar in Nederland, en dat ik naar BG. Maar ik zie mijn groeiproces. Ik maak er degelijk gebruik van en ik investeer er degelijk in. Snap je toch? Ja. Wat was die vraag ook alweer? Dat je het individueel doet, toch? Ja. Dat je geen stichting hoeft op te zetten. Ik betaal zelf mijn eigen dozen. Ik koop spullen. Ik vergaar spullen ook bij mensen. De kledingstukken die ik gebracht heb, heb ik ook te danken aan Billboard. Aan de Westkruiskade in Rotterdam. En de kraamzorgmaterialen heb ik van mijn eigen werk in een verpleeghuis in Rotterdam, Capelle de Zellingen. Ja. En zo vergaar ik ook bij derde, bij vierde spullen die ze ook niet meer gebruiken, die je nog kan aantrekken hier. Ja, dus alle de spullen dat met tikkie, met bij Antusani, de matak goed en goedkoop. Ja. Maar je kan het gebruiken. Ja. Voor mij dat is belangrijk. Snap je? Als je er niet zonder zit. Snap je? Minamagi alasma. Maar het weinige dat ik kan geven, dat komt uit een goed hart, uit een eigen portemonnee en uit een eigen idee en denkwijze. En dat maakt mij sterk. Ja. Suriname altijd dichtbij, je snapt wat toch? In Meati, Srana. Suriname, yeah, yeah, yeah. Van vie, van star. Maar je blijft Suriname. Misa fetigi mama strana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. En waarom heeft hij gekozen voor huis Asiana? Is Asiana. Ada tidak ya misa baba dari a verpleeghuis di sera. Metegi. Bidep chimboya mongo dam sabik batak huis Asiana bestaan. Ja. En if mi abe bumiko 1983 een foto. Dus we zeggen mi kon nga 12, 13 jaar foto. En Asiana die staat er nog steeds. Ja. En mi sap tax maar het donja mensen liggen hier die ze hebben geen familie. Mensen liggen hier die hebben geen kinderen. Mensen liggen hier die hebben geen. Het is niet dat ik op een politieke vlak wil, maar mensen, het is iets om daarover te praten, want het zijn de burgers die van Suriname die hard hebben gewerkt en de mensen hebben het minder. Die mensen zijn gevallen in een soort isolatie en een soort sociale soort-achtig leven. Waar op een gegeven moment er geen kind, ik heb nog kraai voor dit soort mensen zijn om een helpende hand te bieden. Mensen hebben kleren nodig, Ja. mensen hebben schoenen nodig, mensen hebben slippers nodig, mensen hebben ondergoed nodig, mensen hebben levensbehoeften nodig. En als je moet kijken in Suriname zo'n tijd, dan ben je tak den traprecipe desma abde jari pe de kamprani. Weet je toch, die mensen ga ik als het ware niet slecht bespreken, om het zo te zeggen. Ja. Maar ik heb het specifiek over de mensen in huizen Asiana. De mensen leven hier en de mensen werken niet. Het inkomen van die mensen is zo laag mogelijk dat je in principe kan zeggen dat de mensen niets hebben. Want ik denk ik ga geen dingen zeggen, maar als ik zelf kijk in de winkels, hoe de prijzen de pannen uitstijgen, dan vraag ik me af, hoeveel krijgen deze senior burgers? Wat kunnen ze met hun inkomen doen? Hoeveel kunnen ze allemaal kopen? Hoeveel want ze moeten hier ook de huur betalen, want ze wonen ook hier niet gratis. Ja.
Hoeveel moeten ze betalen voor kleding? En dan moet je nog nagaan. Ik denk dat de mensen ook meer dingen hebben. Ja, noem maar op, artikelen, tandpasta, soap of wassie, handdoeken. Want als je dan geef je die dingen niet, als ik het goed heb. Ik zal het niet slecht bespreken. Maar ik denk dat de mensen hier senior burgers zijn. En ik weet dat ze senior burgers zijn. En dat ze een betere behandeling krijgen. Ik zeg niet dat de directie hun slecht behandelt, dat heb ik niet gezegd. Wanneer ik zeg dat ze een betere behandeling krijgen, heb ik het specifiek over Surinamers in Nederland. Hoe kunnen wij deze mensen helpen? Ja. Laten we de directie niet ter sprake brengen, want de directie moet zelfs ook werken. En als je ziet dat de directie werkt en je kijkt dat de mensen minder hebben, toch? Dan moeten wij kijken van hoe kunnen wij de mensen steunen? Wat kunnen wij doen? Zoeken we aan betrouwbaars, maar je hoeft het niet specifiek naar mij toe te sturen. Maar ik wil graag zeggen van mijn nummer is 06 14 32 65 42. Woont hij in Rotterdam? Ik kom mezelf ophalen. Je hoeft geen transportkosten te betalen. Ik betaal het zelf. Ja toch? Ja. Daarmee zijn kon. En let u wel, ik stuur geen spullen vooraf. Ik stuur spullen als ik zelf naar Suriname kom. Maar dat is het best hoor. Dat is het best. Rotterdam passie. Je ziet ook. Ja toch, met uw respect. Ik stuur die spullen als ik naar Suriname kom. Maar dan kan ik ze zelf uitdelen. Ik zie ze waar ze gaan. Ik weet waar ze zijn. Ik weet hoe ze gebruikt kunnen worden. En ik weet precies hoe plezierig de mensen zijn met de spullen. Ja. Dus bij deze, Sranamang, Rotterdam Passie por foto. Big up dape. Ja. Geef mij de spullen. Ik kom ze halen. Unaf gim no euro of missen kon. Ik betaal het met mijn eigen geld. God bless you. Wana pori undere. Je was schoon. Cultura TV, é años funele. Cultura TV, bribe TV. Cultura TV, é años funele. Cultura TV, bribe TV. Diki diki, uneguaso sos manen sa bigi bigi, no. Yes. Duidelijke taal hier met Bramerlo. Wat is uw voornaam ook alweer? Mijn naam is Sesti Bramerlo. En ik ben oorspronkelijk uit Mongo. Ik heb 1 jaartje op Pont gewoond en verder mijn andere jaar op Quata. En met 29 ben ik toen vertrokken naar Nederland. Ja. Waar ik kan zeggen, ik heb 2 prachtige kinderen. Ja, ja. En opgebouwd. Maar de heer Bramerlo, kort, voor zo'n gesprek die in Nederland is het, want je weet, in Suriname heb je een soort van raasje van ja, als een nego in Suriname. Dus eerste principe de mij haar kong, de man harga Brazil, de man harga Frans-Guyana, de man harga USA is gelijk Nederland, Europa. Isabi, wat kan je ons snel in het kort vertellen if Europa de man boteka stap voor een situatie sa you sija no de, if de man boteka stap go drapen, if de man kan bouwen op sitcom. Loco, in principe, hoe moet ik het zeggen? Want voor ik go naar Holland, had ik voor mijzelf ook zo'n stijl van leven. Ik was anders dan een ander. En die ik go naar Holland, had ik gelijk voet op de aarde. Ja. Eerste sansamido, die ik mop uit Schiphol, mismera een leug. Dan tak no, Brametje jongen. Ja, iya veranderen want die systeem. Minogwe moro. Ja. En mitang na nga voorwaarde dat itaki mo suffer. En mi altijd na suffer man. Tekel tek mi omelisi na yari. Mitang suffer, mitang snapite, pegado jaja. Igi ma blessi.
voor me kan je trouwen. Wansan mi want tegen desma. Ja insana. Agad like me fitak mi lusa roko de safe. Rastafarian. Hij tak walusa dreadlocks. En het is heel lang hè? Heel lang. Yeah man. One love. In feite inafu gwelibi kondre voor leer a systeem in one track kondre. Arkibum. Akantu. Zij de meka kan omdat hij if I draai popo in je eigen kondre pe isi taki de miro suens ini oso ik kwinsi tak na wan sei in ma wandel marses ik denk taki monogram wis igo suk machine finatrus orno abisoina Pakistan Sakasulu helemaal ja. Ja toch ane komo to wana to. Dus respect de man say jompo gwe. En de man say jompo gwe mi on leku wan sanuit. To u jompo u gebruik overstaan boy me mara. Me baruno. Gebruik overstaan dat u kon bouw op ja uno kondre. Uno luku sumai cara kondre. Maar te alaman kon ay pot chinso chinso. Hesen botaki wan verandering. Muskong. Amusu. Ja toch a verandering moest konto. Ja toch dus ik in feite na gebruik je verstaan. En een mogelijkheid zat de man bieden idape. Ik ga je zeggen mogelijkheid zit er zat. Wat we is in Maya garage DC. Moet je ook naar school. Dus voor alles moet je opleiding gaan volgen. Dus als de regeringen dat soort dingen ook voor de mensen in Suriname creëert met een hele normale en een behoorlijke leefomstandigheid in het land. Dan bedenk ik in principe nou, man, af John Pokong, want jouw John Pokong, dat je kon doen aan verandering. Terwijl je kan veranderen, ja. Terwijl als staatsrecht kan veranderen, ja. Fino John Pogwe. Maar toch big up je allemaal zei John Pogwe, want ik kan niemand oordelen en niemand heeft mij ook. No, maar oordeel me toe. Ja. Dus mina jaf oordeel no man. Juist met big up allemaal taki te I John Pogwa nil. Me baru no u gebruik u die grenere. As na broko ama versie monogram, sendium, bouwpakkenbedrijf. Ja toch, want dat itape toch, want de my education. If je dat gebruik de maar rules, gebruik je education, maar moet leggen want uit de rules zijn maar hoort ja, tira maar door dat me man. Nalik papketje na my day. Isa sa to uno ko tum si DPDP wala mo ding tak yo na me make de maar valderama, maar ano valderama? Ja. Want een mentaliteitsverandering tape. Je moest gewoon in dat systeem. No so in fitina bouwpakketenbedrijf toch? Ja maar. Nee, duidelijke taal. Dit was een heel luchtig gesprek met u hoor. We hebben gesproken over Huizen Asiana, waarom u doneert als individu. Dat vind ik op zich, stel ik dat op prijs. Isabi, ik vind ook dat vele mensen meer moeten gaan doneren. Isabi toch? Want laatst nog met een filmpje bij mijn bankrosigwe, dotwagi. Isabi toch? Alle desan dat kan doneren. Maar je hebt ook mensen die doneren hoor, maar die alles stilte. Isabi toch? Big up die man dat hij ook doet. Isabi, maar we vinden. Boomfurma edu. Dat misabi. Maar mi vindt dat anosari. Ja, anosari. En dit moet ook een motivatie zijn. Dus anotak meneer Bramerlo, want daarom hebben we niet gefilmd. Dat we go sorry van mij cha sani go gidensma. Isabi toch, want bepaalde man vinden dat leuk ook toe en bepaalde man vinden leuk ook toe. Maar als aan ego ama boodschap, zei je vindt en u hebt de boodschap gekregen. Ik zou zeggen, heel goede mindshift hoor. En we hebben ook wat meer informatie over Nederland, van assistema de drapen en van je bouw op. Ik zou zeggen, thank you, Kulturu TV, altijd ude en te wekwa dat zeker we kusuki op, Brampi. Ik kan bardensma. Mensen, me baru aan sutodi. Jare, de maf gronja. We leggen was aan uit. To John Pokong. U kon make money. U kon make money. U kon bouwen kondere mi man. Want presi. Government. Holland is 5,5 maal kleiner dan Suriname. Toch? Dus dat wat ik saranang. Biggie 5,5 maal more Holland. Government 18 punt zoveel sma etang. Iwan kondre da pepe metang.
Samching Moroja. Government. Ci alas mo gorong nang majari na mi mano. Jidemang. Jatok no ditrawang dan government. Bravo, mayaf marwe ner. Big up. Jamang. City. Big up, met die woorden gaan we het afsluiten. En ik van Asra naar Fraga ededra pe halve stok. Dan hoop dat wanneer we halve stok zien, dan hebben we alle respect daarvoor. We hebben de Surinaamse vlag in beeld gebracht. We weten niet waarom, maar respectie die een halve stok. En vanuit hier zou ik zeggen, subscribe en until the next time. No hornot lo tambri binus refi. Una de wetra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Stichting Ontdek je Plek organiseert een Valentijn-busreis van Amsterdam naar Aken in Duitsland voor €25 per persoon. Ben je gedupeerde van de kindertoeslagaffaire is dat €15 per persoon. Iedereen krijgt een gratis lunchbox. Aanmelden kan door de QR-code te scannen. Voor meer info WhatsApp naar 06 87 78 6333 of 06 87 48 3695. Let wel, vol is vol.